Nou nee, kijk, je leest het wel en je houdt het nieuws in de gaten. Maar het is niet dat wij ons daardoor laten beperken voor Delfstad. En dat ken je in Heeg vanzelfs ik vrij makkelijk. In Friesland is het geweld van Duitsland en Frankrijk 4 voort. Maar het zet mensen al onder tinken. Want maakte je bijgelijks wel naar festivals maar grote massa's mensen. Van die evenementen met protte mensen, dat ging ik net naar daar. En net heel voor alleen nog maar die aanslagen. Maar gewoon naar binnen staat volle mensen. Als je tussen al die mensen binnen en er gebeurt wat, je kan er nergens in. Mark Skaaf van beveiligingsbureau Skaaf denkt dat festivals veilig binnen. Controles binnen scherp. Je kan je gevoel van veiligheid ik vergrut je toch zelfs goed op te letten. Mensen die zich ongemakkelijk gedragen, mensen die kleren aan hebben terwijl het 30 graden is, mensen die dingen bij zich hebben van is dat wel gebruikelijk in de situatie waar het best. Als het een pretpark bent, komt en dan rent hij met een rugzak van 100 meter rond, dan moet je afvragen wat is dat? En hoe reageren mensen? En wat voor aankomst hebben ze? Want dat is tegenwoordig ook wel wichtig, maar aan de andere kant zeg ik, het kan overal barren. Maar dat is correct net dat je op vakantie moet dwaande houden willen. Ik wilde niet zo bij stilstaan en dat is om mezelf te beschermen. En je wordt wel eens op andere gedachten gebracht door wat er afgelopen weekend weer gebeurt dan in Beieren. Dat er 3 keer een aanslag plaatsvindt van een individu waarvan je niet zeker weet wat voor achtergrond die heeft. Wat uiteindelijk wel te maken lijkt te hebben met mensen die uit het Midden-Oosten komen. En is het een individuele actie of wordt het ingegeven door IS? Ik weet het niet. Maar ik wil daar hier, nu ik hier op vakantie ben, niet bij stilstaan. Maar we moeten toch erom denken dat we het al je wel in perspectief blijven zien. Als er maar een paar duizend mensen via routes zo lijken, dan gebeuren er ook allemaal ongemakken. En dat ben er meer dan dat er totaal omkomen bij wat van aanslagen dan ik.